Nou mensen, dit is wel een hele bizarre dag. Ik was een beetje aan het pionieren voor nieuwe plekjes en nieuwe routes. Om volgend jaar mensen mee naartoe te nemen. Een soort bedrijfje. En wat ik tegenkom in een kreek is echt bizar. Hier begint het al. Hier ligt, we varen er gewoon overheen. Hier ligt het wrak van hoogstwaarschijnlijk een Duits patrouilleschip. Hier zie je nog een van de zijkanten. Het stuk loopt het een heel eind door nog. Het is echt heel oud. Ik denk dat dit is de voorkant geweest. Ik dacht, ik gooi even een hengeltje uit. En ik krijg een aanbeet, jongen. Maar accu op natuurlijk. Veel bootjes. En die vissen allemaal... Oei. Ik ben gewoon maas kwijt, zeg. Hey, tof dat je kijkt. We gaan een nieuw tripje maken in de Brabanders. We gaan om een van de meest mysterieuze, mooie, oude bossen. Gelegen midden in de Brabantse Biesbos. Tochtje van een kilometer of 10. Niet veel bij vandaag. Tonnetje met wat spullen. Ik heb nu 6 accu's voor de camera. Dus ik kan wat langer filmen. En wat meer afstand maken. Dus let's go. Het plan vandaag is om we varen dit kreekje uit. We komen op het gat van de Noordklip. Waar een mooi krekenstelsel is. Het is wat breder dan hier. Dit is ook wel te gek. Maar daar zie je weer wat andere natuur. Nou, vervolgens gaan we naar het Kooigat. Het Kooigat is ook een heel smart krekencomplex. Heel veel afgestorven bomen en echt jungle. Jungle experience. En vervolgens gaan we weer terug naar het gat van de Noorderklip. En eigenlijk maken we dan een hele grote cirkel om een behoorlijk oud bos heen. De hele plek eromheen is zeker de moeite waard. De totale lengte van de trip is 10 kilometer. Best pittig voor een eind in de middag, denk ik. Die zijn pittig. Ik ben altijd van het relaxed trippen, zeg maar. Dus, wow. Zien jullie deze? Dat is cool. Ik ben altijd van het relaxed varen. Voor mij is het geen race. Dus ik vis heel veel tussendoor. Lekker relaxen, lekker een beetje kijken. Alleen vandaag ben ik bang dat ik dat niet heel veel kan doen. Verderop is de kreek weer helemaal dicht gegroeid. Nou, het weer is niet heel gezellig. Er hangt een hele grote donkere wolk boven mijn hoofd. Maar dat houdt ons niet tegen. Het is wel te hopen dat het niet gaat regenen. Nou, misschien wel. Mark.
behoorlijk wat meters. Ik denk dat we nu 4 meter of 3 hebben gehad. Er is weinig volk op het water en dat is wel gaaf. Daar heb je ook een beetje het gevoel dat je alleen in de jungle bent hier. Dat is voor de experience wel goed natuurlijk. Komt de Rietplaat in zicht. De Rietplaat is een eiland. En waar vooral gebruik van gemaakt wordt door jachtjes en watersporters. Hier rechts van mij zie je de Rietplaat. Heel bootjesvolk. Ligt daar graag. Je hebt daar wat mooie aanlegplaatsjes. Hier is het. Hier kun je het gat van Kampen zien. Het is een waanzinnig mooie kreek, vooral in het voorjaar. Er broeden heel veel vogels, heel veel bijzondere zangvogels. Wat wij nu gaan doen, is wij varen om de kop van dit eiland heen. En dan komen we eigenlijk langs tot. Dat oude bos, wat hier al begint, aan mijn linkerhand. Nou, we gaan deze kreken die voor ons ligt. In hoeverre dat die begaanbaar is, weet ik niet. Oei, oei, oei. Scherpe tak. Om dit te gaan laten zien. Nee, dit gaat hem echt niet worden. Nou, het is een behoorlijk mooi plekje hier zo. Er zijn heel veel dieren, heel veel meerkoeten, heel veel vissen. In de winter gaan die meerkoeten die gewoon hele grote groepen gaan ze leven. En ik weet niet of het nou is om ze dan makkelijker aan roofdieren ontkomen of wat dan ook. In de zomer zijn ze vaak met z'n tweeën, hebben ze een nestje en zijn super territoriaal. Maar in de winter zijn ze ineens wel sociaal. En dan zijn ze vaak in groepen. Je ziet de groepsvorming dat hij nu en aan het einde van het seizoen dat hij al een beetje begint te komen. Zo. Grote boeghoorn. Flinke vis. Er zijn die flinke vissen.
Ja joh, krijg nou wat. Krijg nou wat, het is gewoon een patrouilleboot joh. Heel bizar. Ik wist dat hij ergens zou liggen in de Biesbos. Ik heb verhalen erover gelezen, maar ik heb hem nooit gezien. Maar dit is hem. Ik zou haast denken wel dat het wat anders is. Maar ik heb verhalen gehoord. Over de Duitsers die hier... hier de kreek in... Hier zit de hele anker gesteld. Die hier de kreek in gelokt werden. Kan je het zien? Best helder. In de oorlog werden die kreken, werden die Duitsers die werden hier de kreken in gelokt. En dan met laag water, als ze vast kwamen te liggen, en dan werden ze gruwelijk gepakt. Dit is de boeg van het schip hier, zie je het? En het is echt een soort patrouilleboot-achtig. Prachtig model. Het is de onderkant. Het lijkt er wel. Er is een gat in. Het lijkt de onderste kant van het schip te zijn. Ik weet niet of je dat goed kan zien met de camera, maar het lijkt wel of er een heel gat in geslagen is. Heel bizar. Is er nergens iets om een tekst te lezen of zo? Maar ja, dit is super oud. Echt heel oud. Heel, heel bizar dit. Ik denk bijna 100% dat dit een wrak is van een Duitse patrouilleboot. Heel, heel bizar. Dat kunnen echt scherpe punten zijn voor je kajak. En aanvankelijk dacht ik van nou, dit is nog niet zo heel oud. Als je dus dichterbij gaat kijken, dan zie je dat het echt, echt heel erg oud is. En helemaal verweerd. Ik hoop dat je een beetje in het water kan kijken. Ik zal proberen hoog te filmen. Dat doen jullie waarschijnlijk meer dan ik. Maar is dit de voorkant van de boot. Dit is nog een eindje door. Dan zit er hier nog een soort merkwaardig gat in. Alsof er iets geëxplodeerd is. Dit is toch cool, of niet? Met laagwater lokten ze die schepen hier naar binnen. In die kreken. Met hoogwater. En met laagwater dan werd het schip overvallen. Ja, dit is vet. Ben je ineens lekker aan het varen en dan ontdek je gewoon een wrak. En ik heb erover gelezen. Ik wist echt dat ze er waren, maar ik heb heel veel research gedaan. Ik heb nooit iets kunnen vinden eigenlijk. En hier ligt hij. Dit is nieuw huiswerk. Thuis kom wil ik echt een beetje onderzoeken wat hier nou gebeurd is. Van wie is dat schip? Wat is ermee gebeurd? Ik weet niet zeker of het echt een patrouilleboot geweest is. Als ik kijk hoe oud en verweerd het ding is, dan verbaast het mij niks als dat 60, 70 jaar oud is.
We gaan door. Nog een uurtje, twee uurtjes zon misschien. IJsvogel, recht voor de boom. Mooi in de zon. Zie hem zitten? Oh, dat is een nestje. Wauw. Supermooi. Het is zeldzaam dat je zo dicht bij een ijsvogel komt. Oh, dat gaat een visarend. Voor de boot vliegt hij. Tussentijdse update. We zijn inmiddels beland bij het gat van de Noorderklip. Dus we zijn weer bijna terug. Goede timing. De zon gaat over niet te gek lang onder. Wie weet al in de laatste kreeg nog een bever zien. Maar bever technisch gezien valt het niet. Is het niet zo best vandaag. Nog geen eentje gezien. Maar goed, meestal zie je ze ook pas als de zon onder is. We kunnen proberen om een visje te vangen. Hier rechts van mij. Waar die groep zwanen zwemt daar. Is de ingang van een ander krekenstelsel. Het stelsel dat heet de Bever. Het loopt helemaal door naar het noorden van de Biesbos. Dat is echt ook onwijs mooi om te kajakken. Het is een heel gaaf gebied. Een uurtje voor zonsondergang. Dat is echt de tijd als je een dikke wil vangen. En in principe als je een aasje gebruikt wat net zo groot is als de aasvis die een beetje ziet zwemmen, zit je vrijwel altijd goed. Ik dacht, ik gooi even een hengeltje uit. En ik krijg een aanbeet, jongen, maar accu op natuurlijk. Dus nou ja, nieuwe accu erin. Kijken of we er nog een kunnen vangen. Het is op zich een mooi bodemtraject. Het is een meter of drie waar ik nu zit. Weinig planten, niet gek veel. Aan die zijkanten sterft van de planten. De truc is om een beetje tikkend
binnen te vissen. Het is allemaal gewoon niet zo heel bijzonder. Hè? Soms als je voelt hem dat je planten hebt, dan kan je het doorslaan en dan 9 van de 10 keer sla je de planten eraf. Variëren soms de keer. Hè? Vissen we een stukje snel. Lijn weer zakken. Lijn even naar de bodem zakken. Tik hem weer omhoog. Maar niet steeds hetzelfde patroon. Zeker op plekken, want hier wordt best nog wel veel gevist door bootjes. En die vissen allemaal. Oei. Ik ben gewoon mijn aas kwijt, zeg. Bam! Hij bijt. Alles weg. Ik word een beetje uitgelachen door de aalscholvers daar. Ja, dit is kut, zeg. Dit is gewoon een dikke snoek geweest. Het is echt vreemd, maar deze shit, die moeten ze gewoon niet. Hij zwemt als mooi. What's the problem? Maar we gaan weer even een stukje stroomopwaarts varen. Ik ben een stukje stroom afwaarts gekajakt. Daar is het een heel stuk dieper. Het is een kleine stroming. Een drift maken. Daarom werp ik. Als het water stroomt wil ik wel eens onder de boot vissen, gewoon verticaal. Mensen zien een vlieg. De camera even draaien daar. Dat is de zeearend. Jullie zien waarschijnlijk een klein stipje. Bizar grote vogel hier. Het zijn wel de leukste avondjes hoor, zo in de zomer. Na zomer, alle toeristen en alle bootjes zijn een beetje van het water af. Thank you.
als je paddenstoel. Alles, alles precies goed getimed. We hadden nog wat over, tijd over zodat we konden gaan vissen. Dat gebeurde ik. Wel zo relaxed. Maar ja, twee grote vissen gemist. Die gaan we eigenlijk nadat mijn favoriete aasje eraf gebeten werd, bleef angstvallig stil. Zo, we zijn er bijna. Ik ga deze vlog afronden. Ik vond het heel tof dat jullie erbij waren. En ja, vet, hoe vet. Een Duits wrak vinden. Zeearend, visarend, ijsvogel. Alleen bever hebben we niet gezien. Anyway, ik ga jullie bedanken. Tot de volgende keer. En de mazzel. Arrivederci. Later.